De luidklokken, daar hingen dus 3 in. En de oudste is uit 1496. Daar hingen dus 3 in. Maar wat is gebeurd? In de oorlog hebben de Pruisen dus 2 eruit gehaald. 2 klokken eruit gehaald. En 1, de oudste, hebben ze laten hangen. Want dat houden ze dus toch. Ze willen toch nog hebben tot weer nog een klok. Want die andere klokken die gingen ze dus om smeltje voor in de oorlog voor keugel te maken. Hè? En voor oorlogsmateriaal. Ze voelde zich toch zo schuldig dat ze zag, nee, dat kunnen we niet maken. We brengen nog een terug. Dus we hebben die uit 1500 en die hebben we teruggekregen. Wegens historische waarde hebben ze die niet omgesmolten. Dus in plaats van 3 klokken hangen nu de 2 oudste nog erin. Ze werden dus inderdaad nog gebruikt voor, dus als begrafenis is in Urmend en de lui hebben daar behoefte aan. Dat wordt dus toch nog echt met die klok geluid. Ja. Mag ik wat vragen? Ja. Goeiedag. Goedemorgen. Goedemorgen. Mag ik vragen wat gaan doen ziet? We hebben een rondwandeling. Dat zijn mensen die in Urmend komen wonen. Ja. En die hebben dan een familiebijeenkomst. En die hebben me gevraagd. Die willen graag Urmend beter leren kennen, ook de familie. Hè? En die hebben me gevraagd dan voor een rondwandeling en dan toch te vertellen over Oud-Urmend, hoe ze zijn terechtgekomen. En je ziet de burgemeester hier? Nee, helemaal niet. Waar het maar waar, dan zat ik er financieel beter bij. Maar je ziet stadsgids, maar dan in Urmend? Nou, nee, ik ben lid van de Urmendse Monumentenstichting. En bijkomstigheid is geweest dat ik ter jaren nu en dan met de lui vragen voor een rondwandeling te doen. En gaat te vertellen van de geschiedenis van Urmend. En dat is dus wat hun me ook gevraagd hebben. En ik koos niet nee zeggen. Maar dus je geeft de kennis van u door aan de jongere generatie, zo. Aan de hele jonge generatie, ja. Ik denk niet dat ze er nu nog veel van met krijgen, maar de ouders zullen hun dat weer bijbrengen. Kijk, en dat is belangrijk. En wij zien dan die mensen die net in Urmend zien komen wonen, wie is dat? Ik heb het even naar voren. Nou gaan ze nog elkaar wiezen. Ja, Angela, dan gaan we allemaal erbij zitten. Ja, en ziet je echt in het oude centrum komen wonen? Ja, gewoon iets hier achter de kerk meteen wonen ver, toch ook. Ja. En ook van Urmend of Steen eigenlijk, niet? dat zijn geïmporteerd. Oeh. En zie je kerkrooi zelfs. En Kerkrooi. Ja. En Steen. En Stijn. Ja. En dit is allemaal familie van u? Ja, het is familie Kremers. En wie heeft dat dan bedacht om dit vandaag te doen? Nou, dat was meer die idee, ja, toch? dat heb ik bedacht. Zo gaat dat aan een deur, hij vertelt zich dit en hij vertelt zich dat. Dan dacht ik, nou, dat is een leuk idee. Maar wat leuk. Kan verregelen. En wat staat er nog meer op het programma vandaag? Ja, we gaan natuurlijk ook nog even naborrelen en de Kijk. tuin De drank zijn Ja, enorm leuk. En dit zien allemaal ooms en tantes, neven en nichten. neven en nichten. En daar weer de kinderen van nog tussen. Ja. Geweldig. En wie hebben ze ook gevonden dan? Dat weet ik niet. Wie heb... Via Haan Bruls. Oh, via kijk, Hendbroek. daar komt er nog achter. Ja. Ja, ik wil geen reclame maken, hè, want... Ja, dat is al niet meer gelukt nu. Nee. En waar ziet je tot nu toe al geweest? In de kroeg? Nee. Echt waar? We komen net uit de café. We komen net nu uit de café zijn ze bijeengekomen, hebben een tas koffie gedronken. Ik moet net zeggen. En we zijn juist begonnen. Het is toch geen 12 uur? En diezelfde kroeg komt je dadelijk ook al terug? Nee, we gaan bij hun op. De achtertuin gaan we naborrelen. Oké. En eten. Ja. Oh, die huurt bij je? Ja. En die ook? Ja. Ik denk van wat had hij die moet je krullen van. Nou, daar, opa. Ah! Zal opa wel geruurd zien op de krullen, of niet? Voor de kleinzoon. Zeker weten. Ja. Ja, op allebei, hè? Op allebei. Ja. Ik woon ook En vinden de kindjes het ook leuk, hé? Ja. Ja? Ja, Ja, hij knikt. Ja, Is het ook leuk hier, Jelle? Ja, hè?
Ja. En wat vindt ze zo leuk hier aan het nieuwe dorp? Omdat hier veel vriendjes van mij wonen. Kijk. En wie lang woont je hier nou precies? Ja. En ja. Ja. Goed, ja. Ja. Poh, en dan al zoveel vriendjes gemaakt? Dat is goed. Die ga ik. Ja? Cool. Heb je al wat geleerd vandaag? Van de meneer? Van de kroeg. Zeg maar. Ja, nou wordt het lastig. Hey, wat is de volgende plek op de route? De volgende plek gaan we dus door deze straat op en dan lopen we helemaal rond. Pis aan de havenjongen, de haven wat er nog van over is. Ja. Dan de kademoer van de haven die dus onder de grond ligt. Want we zijn vroeger dus een zeer bekende havenplaats geweest. En ik wil hun dan toch wijzen wat daar in zo'n korte tijd nog meer van is overgebleven. Vertel even heel in het kort dan, waarom wordt het een belangrijke havenplaats dan? Nou, we werden dus bij het Hertogdom Gulik. En het Hertogdom Gulik had een klein plaats, dus dat is van uit Duitsland, wat in de Maas uitkwam. En toevallig was dat hier in Urmen. En die hertogdom, de Maas was voor hun belangrijk voor de doorvaart van de schepen en de handel te drijven, wat dan naar het Pruisen inging, de handelswaar. En ook voor de tollheffing natuurlijk gebracht, voor de hertog natuurlijk nogal heel goed op. En daarvoor waren we weer in Urmen zeer belangrijk. En doordat het belangrijk was, die schippers die bleven niet ook soms in de winter en in de zomer liggen. Want in de zomer was de Maas niet bevaarbaar omdat ze te leeg was. En in de winter was ze niet bevaarbaar omdat ze te hoog was. Omdat we met hoog water zaten. Want die schepen die moesten getrokken worden door paarden en door lui. En dat ging dan in de winter niet. En dan bleven die schippers lang in Urmen liggen. En we waren dus zo belangrijk dat we dus ook een ommuring kregen, een omwalling met 4 poorten en 4 frontelen. En, want in de winter vulden ze zich hier beschermd in en die bleven langer liggen. En dat bracht voor de lui van Urmen weer centen op. Ja, leuk hè? Ja. Wie leuk is dat voor u, die kennis? Nou, Want je ziet, neem ik aan, geboren en getogen hier. Ik ben geboren en getogen. Ik en die hele familie, laat ik het zo zeggen. Ja, ja. De naam nog eens op. En daarvoor wil ik zeggen, dit wordt de centrale plek, want in Urmen, moest je je voorstellen, we zijn gesplitst door het Julianenkanaal en we praten van Nieuw-Urmen en dit is Oud-Urmen. Maar Oud-Urmen heeft dusdanig veel te liegen gehad, dus die benedenkern, die had veel te liegen gehad door het hoogwater, maar eigenlijk wordt het gekomen door het zakken. We zijn meer dan 7,5 meter naar de grond ingezakt. Serieus? Peil van Urmen is 7,5 meter de grond ingezakt. En dat was zeker voor de benedenkern, want we staan nu op het middengedeelte en achterlijk het hoge gedeelte en dit is de benedenkern. Kwam het water steeds, doordat het water in de Maas zijn peil bleef houden, steeds hoger in de hoezen te staan. En op het laatste stond het water in de benedenkern tot aan de slaapkamers. De lui gingen met het veer naar de slaapkamers in. In mijn jonge tijd was dat. Zoals maar met een verken op bed moeten. Ja, zoiets zal het niet gekomen zijn. Oh. Maar we kregen dan de roeibuurtjes uit Steenderbosch. Want deze, de verzakking is gekomen door de kolenwinning onder Urmen. Dus toen de Maurits is gekomen, hebben we de kolenwinning gehad van de Maurits. En midden met hetzelfde probleem wat ze in Groningen hebben nu met aardbevingen en noem maar op, kregen we weer door de verzakking. Dus die kolenlagen, die wat zouden eruit gehaald, dat zakte. En daarboven groeien, dat is dan ongeveer naar 7,5, 8 meter gezakt. Dus het probleem in de hoezen wordt steeds erger. En dat was belangrijk dat we daar maatregelen gingen treffen. En toen hebben we de benedenkern, de hele historische benedenkern, afgebroken. En dat is natuurlijk eigenlijk een beetje jammer geweest voor Urmen. Ja. Goh, dat moet een beetje denken aan dat wat in Groningen nou aan de hand is. Nou, daar kunt het wel, ik zeg wel eens bij de rondwandeling. En het is heel interessant, als je hier naar beneden gaat, maar dat komt we straks, dat is juist de kademoer, dus voor de vroeger scheepbaan lagen, daar hebben we een stuk van bloed gemaakt. Dat ligt nu onder de grond.
Dus dat Bizar. is zoiets gezakt. De volledige kademuur ligt in Oud-Urmend onder de grond, dus meters onder de grond. Hè. En zo snel kan dit gewoon. 58 was een belangrijke havenplaats, toen begon het verval. Hè. En nu hebben we niks meer. En als je nu hier kijkt naar dit huis, dit noemden ze dan ook het schippershuis. Hè. Dat is hier aan de rechtse kant, aan de voorkant. Ja. Hè, het schippershuis. En een soort gastenhuis, dat hadden we toen al. Hè. En het schippershuis, dat staat eigenlijk in de beuk. Dat vond dus, doordat die lui binnen die bebouwing van Urmend bleven, kreeg ze natuurlijk ook armen. Die schippers die verteerden niet zoveel, dat ze op een doel geen cent te houden. Dan worden die soms ondergebracht in zo'n huis.